De Raad van State tikt Zeeland op de vingers in de zaak van kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil. Yara moet nu toch een nieuwe natuurvergunning aanvragen voor haar fabriek in Sluiskil. En verder in deze Zeeland nu. Is de artikel 12-status nog nodig? En Lama Talissa krijgt als eerste in Nederland een prothese. Goedenavond. Een belangrijke uitspraak vandaag door de Raad van State in de zaak die draait om kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil. De Raad van State oordeelt dat Yara alsnog een natuurvergunning moet aanvragen vanwege een nieuwe fabriek die al volop draait. De zaak was aangespannen door de milieubeweging MOB. Die vindt dat Yara te veel stikstof uitstoot. Maar de provincie Zeeland had tegen Yara gezegd dat zo'n natuurvergunning helemaal niet nodig was. Een bedrijf zoals Yara heeft een vergunning nodig als het iets gaat doen wat mogelijk gevolgen heeft voor de stikstofuitstoot. Yara kreeg van de provincie een vergunning voor een nieuwe Ureum-8-fabriek. Milieubeweging MOB stapte naar de rechter omdat er toch te veel stikstofuitstoot zou zijn en kreeg gelijk. De provincie en Yara gingen in hoger beroep, maar de Raad van State geeft de milieubeweging nu ook gelijk. Yara moet toch een vergunningsaanvraag doen. Voor Yara geen verrassing, omdat de rechtbank de milieubeweging dus al eerder gelijk gaf. We moeten hem natuurlijk nog bestuderen. Het is vakantieperiode, dus we gaan die rustig bestuderen. Maar als het gaat over het feit dat we een natuurvergunning nodig hadden, terwijl eerst bevoegd gezag had aangegeven dat dat niet nodig is, dat verrast ons niet gezien eerdere uitspraken die geweest zijn. En daar zijn we ook mee bezig om die natuurvergunning aan te vragen. Omdat de nieuwe fabriek veel milieuvriendelijker zou zijn, was er volgens de provincie geen nieuwe vergunning nodig. Maar de provincie erkent ook dat er inmiddels nieuwe juridische uitspraken en wetten zijn. En dus moet Yara een nieuwe vergunning aanvragen. Er moet dan een vergunningaanvraag komen. Die zullen wij op zijn merites beoordelen. Maar we staan aan de zijde van Yara, want Yara is een hele grote werkgever voor ons in Zeeland. Dus we zullen alles in het werk stellen om dit te realiseren. Maar wel conform de wettelijke regels. Maar eigenlijk is hier dus niemand iets te verwijten, want het is gewoon nieuwe wetgeving die in dit geval dan een vergunning nodig maakt, terwijl dat eerst zo niet was. Dat is juist. Vlissingen is nog lang niet klaar om op eigen benen te staan, vinden kritische raadsleden. De afgelopen 11 jaar had Vlissingen de artikel 12-status. De gemeente moest flink bezuinigen en alle financiële beslissingen overleggen met het Rijk in ruil voor bijna 100 miljoen euro om schulden weg te werken. En dat heeft zijn sporen achtergelaten. Hier in het middengebied van Vlissingen stond een paar jaar geleden nog een buurthuis. Daar konden mensen een kop koffie drinken of een computercursus volgen. Nu is er een grasveld. Het buurthuis is wegbezuinigd en meteen maar gesloopt. Er zijn heel veel accommodaties afgestoten. Waardoor veel clubs, verenigingen, sportverenigingen het dak boven hun hoofd kwijtraakten. En hun activiteiten buiten de gemeente moesten gaan doen of gewoon stoppen. Ik denk dat onze bevolking de prijs betaalt van de bezuinigingen en van het wanbeleid van de jaren daarvoor. Dat Vlissingen de afgelopen 11 jaar artikel 12 gemeente was, hebben alle Vlissingers gevoeld. Zo is flink bezuinigd op cultuur. De grote bibliotheek in Vlissingen ging dicht. De bibliotheek in Soeburg ook. Festival Onderstroom bestaat niet meer. En het gemeentearchief verhuisde naar Middelburg. Vlissingers merken daarvan dat ze de achterstanden zien in het onderhoud. Dat er weinig geld is voor preventie, dat er weinig geld is voor welzijn. En dat ze nog steeds een enorm hoge prijs moeten betalen voor het onroerend goed. De lasten zijn natuurlijk erg hoog geworden. Het is erg bezuinigd op onderhoud en op allerlei voorzieningen. De inwoner betaalt de tol. Ja. De onroerende zaakbelasting, OZB, die is bij ons 145% van het landelijk gemiddelde. Dat is echt hoog. Ja, dat betaal je dus als je aanslagbiljet komt in februari, maart, dan is dat een fors bedrag. Vlissingen is na al die jaren snijden een schrale stad geworden, stellen de raadsleden vast. Het erge vind ik dat de festivals volledig zijn uitgekleed. Een festival als Onderstroom en andere dingen die ook voor de inwoner erg prettig was, dat is weg. De bibliotheek is natuurlijk bijna helemaal weg. Maar ja, dat zijn natuurlijk allemaal pijnlijke bezuinigingen. Wat mensen raken gewoon in, en kinderen ook. Leesvaardigheid en toch bereikbaarheid van boeken. Wat we toch allemaal belangrijk vinden, dat kinderen lezen. Nou ja, en dan een uitgeklede bibliotheek hebben, is dat echt armoede, vind ik. Vlissingen moet op eigen benen staan, vindt het ministerie van Binnenlandse Zaken. Ook omdat Vlissingen al veel langer steun krijgt dan andere gemeenten. Maar raadsleden denken er anders over. Nee, ik denk dat dat niet kan. Ik vind het nog te vroeg.
Nee, dat denk ik niet. Omdat we geen grote spaarpot hebben. En omdat we nog steeds onze burgers ontzettend zwaar belasten. Wij hebben heel veel monden te voeden. En als je veel monden te voeden hebt, heb je veel eten nodig, moet je veel eten kopen. En als jij meer moet voeden dan dat je geld krijgt, dan kom je tekort. Vlissingen heeft structureel niets gedaan om de oorzaken van de artikel 12 debakel op te lossen. Wij geven iedereen geeft de schuld aan het Scheldekwartier. Dat was wel degelijk een katalysator, dat klopt. Maar de echte reden is de manier waarop we hier in het stadhuis tot nu toe met geld omgaan. U bent zelf, als u geen raadslid bent, werkzaam in de schuldhulpverlening. Als u nou Vlissingen zou vergelijken met iemand die in de schulden zit, hoe zou die situatie dan zijn? Kijk, dan zou je zeggen, hij zit nog in de schuldhulpverlening, maar het traject is nog niet afgerond. Op dit moment lopen er nog gesprekken tussen het ministerie van Binnenlandse Zaken en de gemeente Vlissingen. En binnenkort moet dan duidelijk worden of Vlissingen de artikel 12-status kwijtraakt of niet. De rechtbank in Middelburg heeft een 23-jarige man uit Oud-Vossemeer 3 jaar cel opgelegd, waarvan 1 jaar voorwaardelijk voor het neerschieten van zijn ex-vriendin. Dat gebeurde in november vorig jaar in een appartementencomplex in Krabbedijken. De vrouw raakte gewond, maar kon zelfstandig naar de ambulance lopen. De man mag nu ook 5 jaar lang geen contact meer zoeken met de vrouw. De familie van Daniel van Vliet vindt het onbegrijpelijk dat het Openbaar Ministerie heeft besloten het onderzoek naar de dood van Daniel te sluiten. In 2015 raakte Daniel vermist na cafébezoek. Hij werd 3 dagen later gevonden in een gracht in Zierikzee. Volgens de familie is er geweld in het spel. De politie heropende het onderzoek en liet het lichaam van Daniel opgraven. Maar dat onderzoek heeft geen nieuwe informatie opgeleverd. De familie hoopt dat mensen die informatie hebben zich alsnog melden. Olivia van Kampen uit Goes leeft haar droom, zoals ze dat dan zeggen. 6 jaar geleden begon ze toevallig met skateboarden en nu reist ze als professioneel skateboarder de hele wereld over. Klinkt als een droom, maar voor Olivia uit Goes is het gewoon haar leven. De 21-jarige is fulltime bezig met haar grote passie, skateboarden, waar ze op haar 15e mee begon. Toen fietste ik met een vriendin naar huis. En toen kwamen we langs het skatepark en toen riepen een paar jongens iets heel stoer. En toen stopten we en toen zei ik, zullen we gewoon teruggaan? Zullen we even kijken? En dus toen zijn we zo eigenlijk samen begonnen. En eigenlijk schrokken die jongens een beetje van wow, ze zijn omgedraaid en teruggekomen. En dat was het begin van haar skatecarrière. Met 1 skateboard en was de beurt en elkaar helpen. Want het was natuurlijk hartstikke spannend en je valt snel. Maar Olivia was verkocht. Het gaf echt wel een kick of zo. Het is, ik weet niet. Ja, toch elke keer die drang van wow, ik heb weer iets geland. Ah, nu wil ik weer iets nieuws leren. Ja. Nou wil ik toch weer een stapje verder. Want je kan het ook heel erg opbouwen. En ja, je kan natuurlijk ook alleen maar ronddraaien. En dat is natuurlijk ook hartstikke leuk. Maar je kan ook gewoon zeggen van wow, ik ga nu een trucje doen. Oh, een sprongetje op de grond. Oeh, maar kan ik ook hierop springen? Of kan ik ook daarvan afspringen? En kan ik dat ook met een flip of met een draai doen? En dat kan je zo helemaal allemaal combineren. Stapje voor stapje werd ze beter en groeide die passie uit tot iets groters. Mijn eerste wedstrijd was het Nederlands kampioenschap. Ja, toen had ik nog helemaal geen verstand ervan en geen idee maar wat. Kijk eens even, jongen. En nu, 3 jaar later, pakt ze elke wedstrijd waar ze maar bij kan zijn. Eerst was het eigenlijk vooral Europa. Toen was er een keertje eentje in Amerika. En nu, sinds dit jaar, gaan we ook meerdere keren naar Azië. En volgend jaar weet ik dat er eentje in Zuid-Amerika gaat zijn. En ik ben ook uitgenodigd voor een wedstrijd in Afrika. Maar ik weet nog niet of ik dat ga durven. Want ik ken dat eigenlijk helemaal niet. En dromen voor de toekomst? Ik zie wel waar ik heen ga. Ik zie wel waar ik beland. En ik denk soms wel van, nou, misschien is het wel gaaf om mijn eigen merk of zo te beginnen. Want ja, ik zit echt heel erg in de wereld en ik weet heel goed hoe alles werkt en zo. Dus misschien kan het ooit wel. En een primeur in Aagtenkerken, want een van de lama's daar die kreeg vandaag een prothese. En daarmee is lama Talissa de eerste in Nederland die dat heeft. Sinds oktober hinkt lama Talissa zo door het leven. Haar been werd geamputeerd nadat 2 tenen gebroken waren. We hebben in eerste instantie geprobeerd om dat met een spalk en alles te fixeren, dat het weer vast kon groeien. Er zijn complicaties bijgekomen en daar is het pootje in de spalk gaan afsterven.
En dat was zo heftig dat het op 22 oktober afgezet is geworden. En sinds die tijd loopt ze op 3,5 poot eigenlijk. Het gaat heel goed. Maar we hebben gelukkig mensen gevonden die een prothese konden maken voor haar. Dat is nodig, want een lama kan natuurlijk niet op 3 poten verder leven. Omdat het grootste gedeelte van het gewicht zit eigenlijk in die borstkas. En als ze jong zijn gaat het nog wel, dan zijn ze nog niet zo heel zwaar. Dan zijn ze op dit moment 41 kilo. Maar als het een volwassen lama is, dan zal ze tussen de 160 en 200 kilo wegen. En dat is te veel voor 1 poot. En daarom kreeg Talissa vandaag een nieuwe poot. Maar ze liep nog niet meteen als een kieviet. Nee, het is echt heel lastig in te schatten hoe snel Talissa daaraan gewend zal zijn. Nu helpt het natuurlijk dat ze echt nog jong is, dus zich heel makkelijk aanpast aan situaties. En ze is niet bang. Nou, nog even wennen dus. En als Talissa groter wordt, dan krijgt ze een volwassen prothese aangemeten. Bij een winterzonnetje kon je vandaag in Zeeland toch nog een prima strandwandeling maken. Al zorgde de noordoostenwind voor een snijdende kou soms aan de kust. Het wordt dus morgen en overmorgen tijdens kerst nou echt behoorlijk koud met overdag temperaturen rond het vriespunt. En 's nachts een paar graden vorst. Het blijft wel droog, dus gelukkig geen ijzel. Wel een zonnetje, dus prima wandelweer zou je zeggen. En dit weekend schiet de temperatuur dan weer iets omhoog en ook dan blijft het droog. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, onze app en onze social media kanalen. Lees daar het verhaal over Sam en Pien. Die beweren een parel te hebben gevonden toen ze een oester openden tijdens een strandwandeling in Kattendijken. Kijk, nu komt het. Hoppa. Nee! Een paal! What the fuck? Mijn vriendin zei ook nog, hou je mij voor de gek? Ik zei nee, we houden je niet voor de gek. One of a lifetime, denk ik. Ja, toch een leuk kerstcadeautje. Hè? Tot zover deze Zeeland Nu. Morgen is het dan inderdaad kerst. Dan start onze documentaire-week. Morgen dan met de documentaires De Muziek en met Zeemansvrouwen. En morgenmiddag om 4 uur ziet er dan ook nog het slotconcert van het festival van Zeeuws-Vlaanderen. Voor nu wens ik u namens iedereen hier alvast hele fijne kerstdagen. En heel graag tot morgen.